Jeroen Loemoe, zomaar bij Heerenveen, kwam dat als een verrassing? Ja, het kwam wel eens een verrassing. Ja. Het ging heel erg snel nadat ik zelf mijn contact had ontbonden met Ludogorets. Daarna gelijk een club. Ja. En dan zo'n mooie club, dat is fantastisch. Heeft Heerenveen zichzelf gemeld? Ja, ik weet zelf niet precies hoe het is gegaan, maar mijn zaakwaarnemer die zei een keer tegen mij, ja, Heerenveen heeft ook de interesse. En dan had ik eigenlijk meteen mijn besluit genomen. Natuurlijk een mooie club, maar waarom is het Heerenveen zo'n mooie club? Ja, ook gewoon de supporters, de fans. Ja, ik heb hier zelf ook al een keer gespeeld met Willem II en ja, dus de fans leven mee. Er zijn veel voetballers hier doorgebroken en zijn nu grote spelers geworden. Dus ja, ik denk, ik zie het wel dat het goed gaat komen hier. Wat mogen de supporters van je verwachten? Ja, ik hoop dat ik voor doelpunten kan zorgen en assisten en dat ik gewoon het sfeer kan terugbrengen. Je hebt natuurlijk toch heel onregelmatig gevoetbald. Uiteindelijk je contract ook laten ontbinden bij Ludogorets. Ben je dan, hoe fit ben je op dit moment? Ja, ik heb de laatste wedstrijd 2 weken geleden gespeeld en ik voel mezelf gewoon topfit en ik kan gewoon als ik wil een wedstrijd volmaken nu. Je stond een beetje bekend als een moeilijke jongen. Herken je je daarin? Ja, dat was vroeger wel, dat kwam vroeger wel. Ja, vroeger was het zo, maar ik ben nu al wat ouder en wijzer geworden. Je gooit het roer om? Ja, ik gooi het roer om, ja. Dat zal ik zo maar zeggen, ja. Dus Heerenveen, wat dat betreft, discipline, hoeven ze niet over in te zitten? Nee, dat zeker niet. Zeker niet. Wat wil je graag? Wel, ik bedoel, je bent een buitenspeler. Wat zie je voor je? Ja, ik zie mezelf zeker voor om sowieso verder te groeien als de Eredivisie. Ja, en ik zie mezelf wel liever spelen in de Spaanse competitie. Ja, dat wel, ja. Maar eerst maar eens even slagen bij Heerenveen, lijkt mij. Dat zeker, ja. Even hier slagen en dan komt de rest vanzelf. Ja. Wanneer is het geslaagd hier? Ja, ik denk als ik genoeg doelpunten heb gemaakt en als wij als team ook gewoon hoog zijn geëindigd, dan is het voor mij wel ver als geslaagd, ja. Ja, is het doelpunten waar het om draait of ook assists? Ja, het zijn doelpunten en de assisten, want als jij geen assisten geeft, kunnen anderen ook niet scoren. En het gaat niet alleen om doelpunten. Heb je voorbeelden van buitenspelers die je bewondert? Ja, Robben. Robben is een goede buitenspeler. Neymar ook. Ja, ondanks dat hij veel op middenveld speelt. En dat zijn wel mijn 2 favorieten. En welke buitenspelers ken je van Heerenveen? Van Heerenveen, ik ken Bilal. Ik ken Luciano. En de nieuwe Larsson ken ik ook al wel een beetje beter. Ja, maar Bilal en Luciano ken ik al van die jeugd en zo. Ga je voor de basis? Ja, dat is zeker. Iedereen gaat voor de basis. Dat begrijp ik. Maar als het nou niet lukt, wat dan? Nou, dan moet ik door blijven gaan en zorgen dat ik in de basis terechtkom. Je gaat ervoor knokken? Ja, zeker. Heel veel succes. Dank u wel. Jeroen Loemoe, ja, dat is nou net de eerste speler die je dan te binnen zet. Hoe kom je hem erbij? Je krijgt wel eens wat spelers, niet wat, we krijgen heel veel spelers aangeboden en we controleren alles, we checken alles. En af en toe zit er wel eens een speler bij waarvan wij denken van die kunnen we gebruiken. En waarom deze? Hij ten eerste is een aanvaller, hè, dus hij gaat onze aanval versterken. Is een jongen met heel veel talent, die nog niet het maximale uit zijn carrière heeft gehaald tot nu toe. Hij is nog jong, 19 jaar, dus hij moet nog heel veel, als het goed is, heeft een hele tijd voor zich. Nou, wij gaan proberen om hem hier zover te krijgen dat hij het goed doet hier en dat wij een goede vleugelaanvaller weer hebben. Ja, je had het nog net helemaal goed dienst. Die is bekend als een beetje een lastige jongen. Hij hem daarmee moet praten. Ja, uitgebreid. We weten dat hij af en toe wel eens wat gedaan heeft wat niet helemaal kon. Maar goed, dat heb ik ook wel eens gedaan. En bovenaan staan zijn kwaliteiten als voetballer en dat staat buiten kijf. En wij gaan hopelijk genieten van die kwaliteit als voetballer. Ja, je ziet die steen buiten kijf. Wat is zijn specifieke kwaliteiten? Hij kan uit de voet op de vleugels, links, rechts, maar ook in het midden als een soort spits of achter de spits. Laten we aan de trainers over om dat te bepalen. Maar individuele actie kan scoren. Nou, een aanvaller waarvan wij denken dat hij goed kan gaan doen hier. Maar hij moet hem bewijzen. Ja, maar dat moeten we allemaal. Alle spelers moeten zich opnieuw bewijzen, dus daar is geen uitzondering. Nee, maar de filosofie er wel achter. Hè? Je helpt soms spelers is, die help je eigenlijk voor de basis, ter aanvulling, ter versterking. Of een speler die zei van, dat zou wel eens een goede wurk kennen. In welke categorie valt hij?
Hij heeft een contract voor 1 jaar, dus hij mag het een jaar laten zien om wat hij waard is. En als het goed is, dan gaan we met hem door en anders niet. Wat ziek het Heerenveen eigenlijk in de aanvallers op dit moment? Want je woont er nog graag wat bij op vleugel. Wat ziek je hem specifiek? Nou, we kijken niet alleen op de vleugels, we kijken ook op het middenveld, we kijken ook in de verdediging. Wat kunnen we nou bij krijgen dat ons sterker maakt? Nou ja, dat blijven we doen. Ook de komende, ik denk dat we nog een dag of 10 hebben voordat de transferwindow sluit. Nou, we zullen scherp blijven om te kijken wat maakt ons beter. Nee, die vraag, dat antwoord hou ik vaker aan, maar het gaat mij er specifiek om van, wat wil je graag van een vleugelspeler zien? Van een vleugelspeler willen we graag specifiek zien. Dan moet je even met onze trainer overleggen. Maar algemeen bekend, die moeten zorgen dat de spitsen de goals maken, acties maken, het publiek vermaken. Algemene termen voor een vleugelspeler.